belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Er wordt al lange tijd geklaagd over geluidsoverlast bij de Rooseveltweg. Het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft gisteren de weg een tijdje afgesloten om geluidsniveaus te kunnen meten. Twee snacks die tegenover elkaar liggen klagen over de harde muziek van de overkant. Het ministerie van Economische Ontwikkeling heeft het geluidsniveau getest en daarna de verschillende snacks aangegeven tot hoe hard ze muziek mogen draaien. Wie meer dan 2 keer de geluidsnormen overtreedt en daarvoor ook een waarschuwing krijgt, die moet voorlopig het zonder muziek doen op de Rooseveltweg. Vakbond ABFO bestaat dit jaar 86 jaar en Kenneth Bremer heeft vandaag in de Extra uitgelegd dat daarvoor een speciale actie is georganiseerd. Alle leden krijgen op 14 april 8,6 core coins, dat zijn Curaçaose cryptomunten. Daarmee is een waarde vertegenwoordigd van iets meer dan $16 voor elk ABFO-lid. Mensen kunnen de core coins bewaren en hopen dat de munteenheid stijgt of ze kunnen het omruilen. Volgens Kenneth Bremer krijgt iedereen alle informatie over wat het precies inhoudt, die core coins, maar is het vooral een mooi gebaar om het 86-jarig bestaan van ABFO luister bij te zetten. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você come abo. Gisteren vond een ernstig auto-ongeluk plaats bij luchthaven Hato. Er waren 2 auto's bij betrokken en 1 persoon raakte gewond. Volgens de politie lijkt het erop dat iemand geen voorrang gaf en daarom ontstond een ongeluk. Een van de auto's knalde in het hek bij de luchthaven. Nogmaals een verzoek aan alle mensen om rustig te rijden op de wegen op Curaçao en op te letten waar wel en waar geen voorrang moet worden gegeven. Volgens de minister van Onderwijs, Itré van Heijdorn, zit er nog meer dan $1 miljoen in het fonds van de zogenaamde achterstandsgelden voor het onderwijs op Curaçao. Schoolinstellingen kunnen op die manier gebruik maken van geld om achterstanden in te lopen. Maar Roy Lapierre, de voorzitter van het Rooms-Katholiek Schoolbestuur, zegt vandaag in de Extra dat daar heel veel werk voor nodig is. Onderwijsinstellingen moeten veel werk verrichten om überhaupt in aanmerking te komen voor dat geld. En daar moet naar gekeken worden, aldus mevrouw Roy Lapierre. Volgens de Nederlandse minister van Klimaat en Energie, Rob Jetten, moet er meer worden samengewerkt in het Koninkrijk op het gebied van klimaatdoelen. Hij stelt in een brief aan de Tweede Kamer dat Curaçao, Aruba, Sint Maarten en ook Nederland autonome landen zijn binnen het Koninkrijk en daarmee zijn ze zelf verantwoordelijk voor het energiebeleid. Maar volgens Jetten moet er meer worden samengewerkt tussen de verschillende landen. Hij maakte bij de vergelijking van de coronapandemie. Toen werd er ook veel samengewerkt. Bij het milieu zijn er grote uitdagingen en kan er ook meer samengewerkt worden, aldus Jetten. De kerk van Sint-Willebroord bevindt zich in zeer slechte staat. Dat staat vandaag te lezen in de Extra. Er staan foto's in de krant van scheuren in de muren en ernstig achterstallig onderhoud. De krant doet een oproep aan alle trouwe katholieken om een bijdrage te leveren om te zorgen dat deze prachtige kerk weer in ere hersteld kan worden. Mensen kunnen een donatie doen en de gegevens daarvan staan allemaal in de Extra vandaag. Het Rode Kruis Curaçao heeft vandaag een oproep gedaan aan de bewoners van Curaçao om te doneren voor Oekraïne. Het land is binnengevallen door Rusland en er is een grote sociale, economische crisis ontstaan. Mensen hebben geen eten meer of weten niet waar ze naartoe moeten. Het Rode Kruis op Curaçao vraagt daarom Curaçaoënaars om een bijdrage te leveren voor Oekraïne. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.